Ja, de laatste oliebol zit me nog in mijn keel en dan heb ik alweer het roetgeel-groenum. Ja, het is helemaal niet anders, het is vastelovend. De komende 4 weken niks anders dan zuiver de vastelovend. En vandaag ben ik bij de eerste prins, die wordt de 10e van de 11e, wordt hij al uitgeroepen. Heen meerste bij mijn kameraden, Shots en Chef. Shots en Chef bestaat nu 20 jaar, maar we hebben nu de neugetje aan de jarenzitting en de neugetje aan de prins. Dus voor 3 jaar of 2 jaar. 2010, voor jubileum in ieder geval. Goed, dan ben ik 65. Ja. Ik ben over 3 keer feest, geloof ik. Ja. Nu, je dat toch hier wel voor het goede doel, heb ik me laten vertellen. Er zien acties die je altijd op tooi zet voor bepaalde dingen. Terwijl je eigenlijk een paar jaar geleden pech hebt gehad. Ja. Want toen hebben ze de carnavalswagen in de fik gestoken. Ja. We hebben eigenlijk 2 keer pech gehad. Ze hebben 2 keer achterin hebben ze dezelfde carnavalswagen hebben ze in brand gestoken. En daarna is over een benefietavond met allemaal artiesten wat eigenlijk dus een warm hart toedragen. Hebben we gevraagd om te komen optreden. Hebben we een geweldige avond gehad. Belangeloos door de artiesten opgezet. En daardoor hebben we nu een nieuwe carnavalswagen te kopen. En kunnen we natuurlijk ook de lui in Meersen een hele leuke vastelavond bezorgen. Ja, die was een allereerste prins in Limburg. Want misschien kregen we daar weer reclamaties over. Ja. Maar die was eigenlijk uitgeroepen net op het punt van tussen 10 en 11 november. Dus tussen de 10 en de 11. Dat was de 11e en de 11e. Dat was ongeveer een halve veen gehad. Pak een beet. Ja. Zeg, en toen ze dich hebben gevraagd, heb ze gelijk ja gezegd? Was het al bij ja, ik heb een beetje, bij ons bij Shots en Chef moesten ze ik praat goed Maastricht, hè? Ja. Bij Shots en Chef moesten ze gewoon dus geen lid zien en anders is je prins worden. Dus ze moesten buiten Shots en Chef zien, ik ze prins worden. En dan hadden ze me gevraagd, heeft ze een beetje voor de gek gehouden. Zo van, want natuurlijk, als je een vraagt, wil ze prins worden? Ja, dat is gewoon super. Ja. Ja, dat vind ik een eer. Ik denk dat ik mijn zorg nu vanzelf weer vergeet. Want het is weer tijd om te gaan stappen. Ik hoef niet lang te zoeken door zijn cafés bij de vleet. Doe ik weer een beeldje in gaan hapen. We proberen nog altijd de meers om de carnaval naar het dorp te brengen en de lui met te trekken. En activiteiten te organiseren waar gans meersje eigenlijk die wil zien en de sfeerproef van hier is het gezellig. En dat vind ik nog altijd belangrijk en dat moet eigenlijk doorgezet worden. De geniet er intens van, want hebben op het podium hebben ze een goed hart op de boek getekend. Ja. Dat hebben de kijkers, die kunnen dat zien. Vastelavondshart, hè? Ja, vastelavondshart is dat. Dus het is kort nu, het zien nog maar een paar weken en dan is het al waarom. Maar voor die blijft het toch nog een jaar doorgaan, denk ik. Ja, zeker. Ja, dan blijft er sowieso altijd, in het geheugen blijft er altijd nog wat ze allemaal een smetje maken. Wat ze een smetje maken, kan je geen meer afnemen. Ja, dat vind ik ook. Er moest onmiddellijk weer een podium op, want ik kan ze hier niet alleen laten. Kan ik niet alleen laten? Die moeten daar en er komen dadelijk gewoon nog 4 knappe vrouwen voor de optreden. Ja, die kunt zorgen er ook weer van. Dus zo zeg ik genieten van. En we komen dadelijk eens even in de zaal. Met alle respect voor Shots en Chef natuurlijk, de trendsetters van de vastelavond op een eerlijke manier. Ik wens ze heel veel succes, het is maar een heel kort seizoen en misschien wil ze nog iets zeggen. Nou, eigenlijk is het ook wel zo, we komen natuurlijk zelf allemaal eigenlijk van uit de geulmannetjes die we doorgegroeid naar Shots en Chef. En dan moesten natuurlijk ook de jeugd, want dat is de jeugd in de toekomst, moesten niets vergeten met de vastelavond. Ja, vind ik hem door, maar ik hoop dat je genoten hebt van het allereerste vastelavondsprogramma van TV Limburg. En houd je gezond en dames, wat zeggen we? Tot de volgende keer! Dinsdag. Doei!